Goeie en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Je bij optredens van C'est Vie. Dan hebben we toen muziek van Emmylou Harris, Kate en Moos, akoestische muziek en een mooie reportage van Drachten, folkmuziek. Ja, maar het begint nou van Noordwien. Dit keer mijn muziek van Emmylou Harris. Verzorgen toch een fantastische band hier uit het noorden bij. Onder andere mijn Friese muzikanten trouwens nog bij. Ik had door C'est Vie. Emmylou Harris komt nog één keer naar Europa trouwens. De Queen of Country Music. En Hilde Vos, geweldige jongeres, had haar op deze manier eerd. Of gaat het eigenlijk nog dwaan. Ze bent on tour trouwens, dus we volgen haar met de band. En Joert is mij een optreden in Noordwien. We beginnen nog even naar een illuster duo. Ja, ze hebben beide in bootland spelen. Engeland, Canada, Amerika. Ik had toen Kate en Moos. Elkaar heel lang net met jongen, maar nou elkaar weer troffen als muzikanten en live in Noordwien. Some say a heart is just like a wheel. When you bend it, you can't mend it. And my love for you was like a sinking ship, and my heart
was on that ship out in mid-ocean. They say that death, it is a tragedy. Yes, it comes once and then it's over. But my only wish was for that deep, dark abyss. 'Cause what's the use of living with no true lover? When harm is done, oh no, love can be won. I know it happens frequently, but what I can't understand, oh please God, hold my hand, why it should have happened to me. And it's only love, and it's only love that can wreck a human being and turn him inside out. That can wreck a human being and turn him inside out. And it's only love, and it's only love, and it's only love, and it's only love. Ja, toch een beetje back to basic met deze fantastische muzikanten. Straks praten we nog even in een piepvol met Kate en Moos. Ze komen eigenlijk uit Tilburg, maar ze hebben een heel internationaal verhaal. Ook internationaal is één keer in de maand een Tonse Jonne in Café Marktzicht in Drachten. Ja, daar hebben ze dan een speciale Ierse folkmuziek Jonne. Net met de minste muzikanten trouwens, ja, en dat zit er meestal groot vol. Het is een liedcafé, het is sfeervol, maar voor mij in ieder geval wel een goede reden om daar eens even heen te gaan. Want ja, dit is muziekcultuur in de meest breedste zin van het woord. Ierland in Drachten.
Ik ben Chris Kalsbeek en ik ben muzikant en ik speel hier jong in Café Marktzicht. Misschien wel het mooiste café van Friesland. Wat vind je plak? Nou, hier is jong een sessie, dat hebben zij hier. In de mannen hebben we hier in Marktzicht een sessie. Er komen allemaal Ierse of andere muzikanten die Ierse of Keltische muziek maken. En soms zitten we maar een stuk of zo mee en soms zitten we ook met een vuurtje mee. Het is maar kijk wat er op jou komt en wie je kent. En die meesten die komen eigenlijk prot uit Friesland, maar ook een prot uit Grace. En nog wat Drenthe. En het is een internationaal gezelschap. Ja. Maar is dit café zijn geschikt daarvoor? Nou, wist, dit is een gewoon prachtig bruin café. Dat wordt, het fundament wordt vormen door Ronald. En Ronald is gewoon een geweldige kroegbaar. Hij is meer de kroeg. Hij is gewoon een heel goede gastheer. En de kerst heel veel willen met hem hebben en alles kennen. En het is gewoon een mooi kerel en het is een heel eigen café. En ik weet niet hoe ik dat het best omschrijven kan, maar het is een café best wat things van, ik bedoel, als er langs is, het valt net op. Het is een onopvallend café, maar op het moment dat ik best pist, dan denk ik van, hier ga ik vaker heen, want dit valt als een jas. Nou, ik ben Ron van der Molen, ik ben eigenaar van Café Marktzicht. Wat gebeurt hier? We gaan doen eerste sessie. Hoe lang hebben we het al? Ja, dat we al hier, zo'n 28. Dat we een soort goalmei-meisken van Delft, van de band Fling. En die gaan graag sessies spelen, maar dat gebeurt hier eigenlijk nergens in. Want net hier, zeker net in de kroeg, want dat is allemaal lastig, hè, al die muzikanten en die super niks. En ze zitten helemaal een plak in. En ze spelen hier hardcore Ierse muziek. Dat is net een meer toegankelijke vorm van Ierse muziek. En dat zet me toch wel betrokken. Dan doe je al die oors en oors, zeg maar. Dat is wel een beetje ding hier. Ja, is die smakelijk? Ja, dat is geweldig. Dat is geweldig. Die oude vreet hier met concert van Fling. En dat is gewoon die gigantisch geweldige muziek. Ik ben net de Dubliners en de meisjongens. Nou ja, dat is nou jammer, maar het is wel prachtige muziek. In a sailor's day is to watch the sun as it dies away. Here's one more day on the grave of life. Ja, nou, mijn naam is Erik de Jong. En ik speel, zoals je ziet, de piano-accordeon. En ik speel heel veel Ierse en Schotse traditionele muziek. Waaronder in sessies. En een van de sessies waarin ik veel speel is die hier in Drachten. Waar kom je vandaan? Ik kom uit Groningen. Op dit moment uit Noordbroek. Wat is de reden om naar Drachten af te reizen en mee te doen? Nou, ik woonde eerst in Groningen en dat is nou iets dichterbij Drachten, zullen we maar zeggen. En daar is ook een hele actieve Ierse sessie en O'Kelly's, Irish Pub. Maar er werd ook altijd al, hier wordt ook altijd al een sessie gehouden eigenlijk. En het was relatief in de buurt, dus zo vreselijk veel sessies zijn er ook weer niet. Dus ik dacht van, daar ga ik ook regelmatig heen. Ik ben Ietsje, ik kom uit Grace, uit Friesland, maar het is no way ik in Grace. En ik speel viool en onder andere folk, Ierse folk, vooral Ierse folk. Waarom kom je hier? Hè? Ja, voor de geweldige sfeer en wat drinken natuurlijk en muziek maken met de groep. En super gezellig, echt super gezellig. Hoe lang kom je hier al? Dus Jan, zeg maar. Nou, dat is toch al ongeveer hier al. Maar eerst ben ik in Grace begonnen met de sessies, want daar is ook al je sessies. Maar sinds een jaar ongeveer is die weer, denk ik. En ik kom zo terug, kom ik hier even down. Wat maakt het zo bijzonder? Want het is improviseren, maar ik ben net. Hè? Het is net helemaal 100% vanuit het niks. Hè? Nee, er zijn een aantal tunes die iedereen kent. En daar maakt iedereen eigen setjes van. En daar had ik al je duo's en koppeltjes en groepjes die via zich, muziekgroepjes. Dus iedereen kent ongeveer dezelfde ding, maar krijgt net. En iedereen, de leerst ik me naar je ding om de oormeesting weer aan te leren. En
En dan is het cool kennen. Je kan zo in, ja. Het is een groepje, hè? Dat werd echt, ja, het werd groepjes, ja. Ja, ik heb met meerdere mensen had ik groepjes, setjes en muziekgroepjes. En ik echt vrienden. Dus. Zet het in de agenda. Café Marktzicht dus in Drachten met ja, fantastische Ierse sessie, Jan. Eén keer in de maand is het en dan op Toorns Janne. Check even bij Marktzicht welke data precies. Maar dit, ja, wat is er? I like it. Op zijn Engels, Brits, Iers, Schots of wat dan ook in ieder geval. Goed. Zet dat even in de agenda. iPop komt er weer om. Ja, 6 april, Nylon natuurlijk. Helemaal officieel de opening van het festivalseizoen. Daar kun je toe discussiëren. Maar het is wel een van de eerste echte muzikale feestjes, Friestalige feestjes die we vieren. Gelukkig in deze provincie. Het besteedt nog steeds. Gosso, mooi is de best. Welkom jongen. Ja, dankjewel. Wat gaat wel los? Hoeveel keer is het eigenlijk? Zo'n 30ste editie daar. Ongelooflijk. Ja, ja, gelukkig wel. Ja. Ja, je hebt nog steeds trouw. Ja. Je mag eens even dreigen, maar jongens, we weten net als we er wel met trok in kennen en wollen. Hoe wie dat dit hier? Nou, de motivatie wie er wel om trouw te dingen. Ja. Maar het wordt wel steeds lastiger, maar we doen gewoon trouw. Ja. Ja. Maar ja, je mag een beetje de discussie gegeven, vrienden hier. Van ja, jongens, de regeljouwing om het organiseren, wat hield iets te dreger. Is er wat verhoren? Had je het idee dat wat losmaken had? Dat heel wat losmaken. En dus juist dit wel bij de collega-festivals, dat ik, nou ja, die zei het nou echt. Dus dat is eigenlijk wel een badstip van Rutsjongen, om zo te zeggen. Dat wie eigenlijk meer de badstip achter het berucht. Ja. Maar op de achtergrond verhoort er wel wat, ja. Het werd dan net zeker dat het lied dit hier al even verhoord. Maar dus juist wel dat er op de, nou ja, vanuit de verdunningen, et cetera, de gemeente, et cetera, de verhoort wel wat. Ja. Ja. Wie wat het was, dus dit hier? Ja, nou, we hebben kleedregen, dus we binnen kleedvaar. Ja, zo simpel is het. Ja, hetzelfde plak natuurlijk, dezelfde tijden neem ik aan. Hij daar nog verhoringen qua podia? Nou, we hebben Troubadours Café in Twatenten. Maar een hele leuke line-up. En eigenlijk doen we weer een ouderwetse hip-hop. Ja. Old school. Oh nee, dus old squallen mag ik dan zeggen. Ja, oude squallen. We hebben naja-artiesten, maar we heel wat oude bands weg. En eigenlijk gewoon, ja, dat je zegt van, goh, ja, klopt het weg. Leuk, drutskop. Ja, nou, dus zei ze hetzelfde. Eigenlijk in 2 gruttelin. Het verhaal van nieuwe acts, die de Friese taal broeken. En een aantal acts die, ja, we toch, die best stoppen. Maar die binden er niet eens bij, hè? Ja, maar door is dan niet juist van, nou, we hebben natuurlijk Maite van het lied, nee, Zaken Hielkema, Leeuwarders, dialect Stellingwerks, Asbest. Nou, bij al die nieuwe generaties die één keer, het zat binnen, hè, Ja. metersmaatje. Ja. Ramst komt één keer weer om. Bombardie, mijn blazerssectie, eigenlijk de originele bezetting van, nou hebben we hier 92, 93. Zadelrouters. Ja, heerlijk. Ja, nou vooral zadelroekers. Ik dacht echt, daar jaren we nooit weer wat van. Nee, maar niet de beste erbij. En dat is juist dus ik wil dat die doe je Friese muziek, die bands, ze binnen even voort, maar uiteindelijk het vergeet net. Nee. Nou ja, Ramsk vond ik ook wel aardig. Ja, maar dat vond ik hartstikke mooi, want we hebben, nou, maar Ramsden doe je, nou, we zullen de man regelmatig. En uiteindelijk, ik denk dat 10, 15 jaar in. Ja, ze binnen weer vol, ja, soms van te zeggen, vol viewer. Ja, heerlijk. Hast een hele stapel met naam van die Noors lezen en begint dan wat te programmeren. Hoe werkt dat spelletje, zeg maar? Nou, het speeltje is meer van, ja, je zit er met bestuur, wat doen we, welke podia, wat voor richting willen we op. En dan meestal verhoort het toch weer tijdens het proces.
Zo iedereen denkt altijd dat we de line-up dat ik die programmeer. Ja, ik programmeer hem wel, maar het hele bestuur beslist maar door. En dat is het leuke van het team. Dat ben vast boeiende vergaderingen, hoor. Het zijn hele leuke vergaderingen, want anders is het niet meer leuk om te doen. Dus dat is gewoon heel. En dan just ik wil wel dat het groeit. En dan komen er weer ideeën van de jaren daarna weg. Dus het concept voor oren jaren lezen ik alweer in de boeken of zo zeggen, dat een beetje uitstruwen. Ja, zo programmeer staan. Is er nog genoeg keuze, genoeg kar? Ja, ik doe nog elkaar. We hier bepaald met een gekke oproepdingen van wie we op uit staan. Heel een plaatje uur. Toen gingen we voor mij zo'n 34 bands. Ik heel veel coverbands uit Brabant en Overijssel en al. Ik denk, oké, hartstikke leuk. En die ken ik heel goed in het Fries, hè? Heel goed in het Fries. Ik was dan de PR-plan, just en al filmpjes. Ik denk, oké, nee, dus dit komt een streep terug. Ja. Maar ik wil weer bands dat we denken, oh ja. En ik ben benadering zocht. En ja, die komen van nou, de eerste 2 uur die ik ben mooi in het sop om zo maar te zeggen, om te programmeren. Dus ja, nee, het was onvast. En ik, de verbinding die wij met Lied hebben, dat wordt het te dek. Ja. Nou, en dus doe eerst het zelf wel even. Pik het er toch even uit. Asbest, stellingwerven. Ja, stellingwerf, toch? Is het Fries of net? Vinden zij het zelf Fries? Weet ik, maar het is een dialect van het Fries. En zij broek het heel bewust. Heel bewust. En dat is mij ook vrij goed. Volgens mij, ja, ik versteer het bijna net om zo te zeggen. Maar dat is een goed teken. Dat is een goed teken, ja. Dus dat vind ik alleen maar mooi. De rustwijze waar je bij komen. Maar het is leuk uit die hoeken dus wij. Ja, want dat uit de hele tier net horen. Nee. Dus welkom. Ja. Wat hebben we even door de programmering in? Pak even wat namen erbij. Nou ja, Maite, Asbest, Frederik de Zwetser. Die hebben staan. We hebben wat veteranen ondertussen. Jet Izer, NNB, Vol Gas. We hebben De Stille Wille. Maar geen hart hem. Geen idee wat het is. Kom maar door. Dit is mij even ontgaan, dit. Ja, wat hartstikke leuk. Oké. Hoor. Kom in dat hak. Ja, gewoon. Nou, Troubadours-café, te gek. Stille willen. Stille willen. Ja, en de bands die we voor omkomen, dat is eigenlijk wel een beetje druk om op te wijzen. Hè? Dat je Ramskweg hebben, dat het, we hebben shit. Zadelrouters hebben we erbij. Nou ja, leuk en heel populair momenteel. Stijnland, ik zeg hem bij Alexander Moto, de jonge generatie. En die ben heel populair bij de jeugd, hè? Ja, dus die willen ondertussen krijgen ze hun platje. Al 2 jaar hebben ze er tussenin een beetje stien. En nu hebben ze hun platje van zin op. En dan moeten ze gewoon Little Pier en Stijnland. Ze sluiten de tent. Ja, Little Pier. Ik zeg, die sluiten de tent al. Dus dat is gewoon het laatste uren is gewoon een groot feest natuurlijk. Ja, oké. Wordt een mooi feestje dus. Ik had het zin in. Ja, zeker. Nog bijzonderheden met mensen in rekening mee horen? Nou, gewoon komen. Ja. Ja, Vind het mooi waar? Je hebt het mooi waar en waar het verhaal horen. Ah, en een percent maar nemen, hè? Percent maar nemen, maar het bier is nog steeds koud, dus het komt helemaal goed. Hoe werkt het? Ze werkt bij je? Ik kan dat ook gewoon met de telefoon betalen, dat soort dingen? Ik had geen idee, want het is mijn partij aan. Maar volgens mij is er nog steeds die cashgeld inleveren van munten en dat komt altijd goed. Ja, als dat zwart geld hast, neem het mij naar iPop. Ja, goed, joh. Hoe laat begint het? 12 uur. En wanneer je de laatste bar tegen? 11 uur. Oké. Ja. Hoeveel mensen verwacht je? Eet je tussen de 2000 en de 2400 man uit. Ja, onder de met gewoon volle bak. Daar deden we voor, ja. iPop. Goed. 6 april, dames en heren. Net stenen, maar erhinnen. Mooie line-up. Nou ja, van alles wat. Hij zei het leuk van NNB tot Jet Easer. Maar ook Stijn Lands die het er. Maite Veenstra als nijtalent. En natuurlijk jongens met Stellingwerfs, Warfsk, Asbest en nog volle meer. iPop. Erhinnen, maar net stenen. Gewoon door. Ja. Nou, we beginnen een optreden. Fantastische muziek. Dat had net zo vol om iPop te krijgen. Het is C'est la vie. I don't wanna hear a love song. I got on this airplane just to fly, and I know there's life below me, but all that you can show me is the canyon in the sky. And I don't wanna hear a sad story full of heartbreak and desire. And the last time I felt like this, I was in the wilderness and the prairie was on fire, and I stood on the mountain. In the night and I watched it burn. I watched it burn. I watched it burn. I would rock my soul in the bosom of Abraham.
saving grace. I would walk all the way from Boulder to Birmingham if I thought I could see your face. Well, you really got me this time. And the hardest part is knowing I survive. I come to listen to the sound of the tracks as they move down on the 95 and pretend that it's the ocean coming down to wash me clean, to wash me clean. Baby, you know what I mean. I will rock my soul in the bosom of Abraham. I would hold my life in a saving grace. I would walk all the way from Boulder to Birmingham if I thought I could see your face. If I thought I could see your face. Ja, hier word ik heel erg blij van. Ik hoop dat je thuis ook in ieder geval. Als tekst die jongeres, die ken ik ergens van. Ja, die hebben een tijdje verlien al even in de uitsturing gehad. Maar dat weer toen maar haar album. En dit is eigenlijk een muzikaal, ja, het vergelijkbaar verhaal, maar ik weer net. Nou, we zullen het Hilda zelf even vragen. Mevrouw Vos, welkom. Hoi Willem, hoi, dank u wel. Voordat we over de muziek beginnen, eerst even de band. Ja, nou, fantastische band toch? Ja. Noem het mijn hotband, want zo noemden ze de band van Emmylou in Nashville, de hotband. Ja, gaan we zo over. Wie heb je allemaal meegenomen? Ja, Antoinette Hommerson, geweldige singer-songwriter op gitaar en zang. Op bas Paul Verberne. En achter de pedalsteel Marcel Gerritsen, ook bekend van Sunken Lens. Bertolf heeft hij bijgespeeld. En nu bij ons. Ja, mooi. Achter het drumstel mijn eigen Fokke de Jong. Ja. Hoi. Hoi. En naast mij de enige Fries uit deze band, Marco de Vries. Ja, dat boekenmandje ken ik, maar we gaan even praten. Versta je inmiddels Fries of niet? Nou, een beetje. Ik heb geoefend. Onze boeker is Fries en die heeft mij net eventjes gauw een snelcursus gegeven. Ja, en Fok heeft toch in Kolm gewoond? Ja, daarom. Die kan het als het goed is. Dat is een grensgebied. Hè? Ja. Leeuwarden, Kolm. Ja. Oké. Even kort, Belmont Boulevard, fantastisch album heb je uitgebracht. Met veel succes volgens mij ook. Hè? Landelijke media ging er bovenop zitten. Ja, absoluut. Veel succes. Ik ben hartstikke blij met hoe het geland is bij de mensen. En ja, vooral voor mezelf was het succesvol. Het hele proces, het opnemen, het schrijven. En ik kan echt met trots op iets terugkijken. En ik sta er ook nog steeds volledig achter. Dus, ja, dat is een prachtig album. Wil ik toch even naar voren halen. Maar je bent hier met C'est la vie. Met andere woorden, Emmylou Harris. Ja, onze grote heldin. Emmylou, 14 Grammys op haar naam. Ik las, ik had even wat dingetjes gelezen. 15 miljoen platen verkocht. Ach, zoveel. Dat is toch ongelooflijk? Dat is ongelooflijk. Maar het is ook wel logisch als je haar hoort en als je haar leert kennen als mens. Want het is gewoon een geweldige artiest, songwriter, weldoener. Hoe zeg je? Ze brengt mensen samen. Het is gewoon een geweldige vrouw. Maar sowieso is ze heel authentiek. En elk liedje wat zij aangrijpt, dat wordt een liedje van Emmylou. Ja. En dat maakt haar zo bijzonder. En dus voor jou reden genoeg om met de hele band. Ja, wat is het eigenlijk? Is het een interpretatie? Is het een tribute? Hoe noem je het zelf? Nou ja, wij zeggen tribute. Het punt is, kijk, als je een coverband wil zijn, dan kan je net zo goed een cd opzetten. Ja. Maar wij zijn allemaal opgegroeid met countrymuziek, met Emmylou Harris. Het is er echt met de paplepel ingegoten bij ons allemaal. Wij houden van haar, we houden van de muziek. En wij geven daar wel een eigen draai aan. En natuurlijk, er zijn een hoop tribute bands. Maar Emmylou deed ook niks anders dan coveren. Hè? Ja. Zij begon ermee. Dus wij vonden dat dat ook mocht. En wij zijn heel trots om dat te mogen doen. Ja. Hoe ingewikkeld, moeilijk was de keuze van... Want je kunt niet alles spelen, je hebt een mooie show. Ja. Hoe ga je zitten dan om een keuze te maken?
Ja, nee, Dat lijkt mij een hoofdpijndossiertje. dat is zo. Het is eigenlijk onmogelijk om te kiezen. Daarom hebben wij ons gericht op de jaren 70 ongeveer. Oh, een bepaald tijdsvak dus. Ja, want anders is het onmogelijk. Dan zou de show 6 uur duren als wij echt al onze favorieten erin zouden Je kunt het dus proberen. Ja, misschien doen we een keer de Excel-show. Ja, Absoluut. Dus we hebben ons gericht op de jaren 70. En die stijl spreekt ons het meest aan. En die hoor je terug in onze show. Ja. Ik ga even naar die Borman, dat is het boekenmandje. Er komt zo'n dracht niet ook bij, hè? Ja, dat klopt. Daar kom je erachter. Ja. Ja. Country, dit soort muziek. Een vroege liefde of is het krijgt kalm? Hoe zit het? Nee, dat is al Wolf van Jertiets. Mijn heid hier kan wel de Emmylou platen. Dus dat... En Johnny Cash natuurlijk en Dolly Parton. Of is dat... Ja, en van alles. Ja, het wie heel breed. Maar ik wie er net onbekend mij. Nee. Zeker net. Ja, wat dit heerlijk spelen. Geweldige muzikant, fantastische muziek. Ja, dit is heerlijk. Dit is zo leuk om te doen. Dit is echt geweldig. Gisteren nog voor Spotify of YouTube zitten mijn nummers. Dus denkt, wat ben de akkoordenschema's en dan kijk ik mijn eigen driver toen, ja? Ja, nou, maar deze muziek is het... Er is geen muziek van te vinden in de zin van, daar ben je noorden van. Dus alles mag zelf uitzieken. Maar dat is het leukste. Want dat is een mooie training ik weer. Lekker priegelier dus. Ja, zeker. Ja, nou ja, vooral die hele snelle versjes. Die mat echt wel even op 50%. Eerst om eens even te jaren, wat gebeurt er nou al hier? Ja, maar dat is heel leuk. Daar leert er weer heel vol van. Ja, fantastisch. Man. Goed, je speelt koffers. Screw hem zelf ook wel eens nummers? Of is het toch dit werk? Zeg maar? Nou, ja, ik ga wel mij spelen met het album van Hilde. Ja. Ik maak zelf wel muziek, maar... Dat is wel leuk, hè? Om jezelf te creëren. Ja, zeker. Dat is ik heel leuk. Maar van alleen nog eigen muziek kan je net besteden als muzikant. Toch even Emmylou of Dolly Parton? Waar we... Nou ja, Juster had Hilde Dolly Parton zijn, dus dan zit ik Emmylou. Oh. Ja, ik was bij... Wat is dit nou? Ja, sorry. Ik moet het wel even uitleggen. Ik was gisteren in de... Je krijgt spreektijd. Ja, nee, alsjeblieft. Dat wil ik gewoon verklaren. Nee, ik was gisteren in de podcast moet ik schijnbaar zeggen, van mijn zoon. Maar zat ik dus in de podcast van Country Chords. En ik kreeg een aantal onmogelijke vragen voorgeschoten. Zoals Edwin Jongendijk of Dick van Altena. Ja. Dolly Parton of Emmylou Harris. En ik koos voor Dolly omdat zij een songwriter is. En daar heb ik heel veel respect voor. Ja, ik geloof iets van 3000 nummers of zo. Daarom. Dus daarom moest ik wel voor Dolly kiezen. Ja, natuurlijk. maar de verhalen komen heel erg overeen, hè? Daarom. En ze hadden een trio, hè? Linda, Dolly en Emmylou. Ja. The Great Ones. Ga je naar Emmylou trouwens? Laatste concert, de Oosterpoort in mei ergens, hè? Ik ga zeker naar Emmylou toe. En onze zangeres, gitariste gaat er ook naartoe. Sterker nog, die heeft de laatste ontmoet. Die is bij haar thuis geweest. Wow. Ja, dus die moet wel gaan. Dat heeft ze haar beloofd. Ja. Oké. Ja. What's the story of that? Ja, dat moet je misschien aan Antoinette vragen. Nou ja, ik denk even een brugje. Ja. Vertel. Ja, ik zat opeens op de bank bij Emmylou Harris thuis samen met... En je deed je ogen al en denk, Nee, nou ja, ja, maar time traveler. Nee, zij heeft een hele mooie stichting waar ze goede dingen doet voor kansloze jongeren die dakloos zijn. En die verbindt ze aan asielhonden. En die mensen leiden ze helemaal op tot hondentrimmers. Bijvoorbeeld. En nou, er moest een filmpje voor opgenomen worden. Ik leerde een vrouw kennen die daar werkt bij die stichting. En ja, die had wat hulp nodig bij het opnemen van het filmpje. En ik was daar samen met mijn duo-partner Kimmy June, waar we een duo mee zijn, de Orange Blossoms. En wij gingen dus samen een soort live autocue zijn om te helpen bij het opnemen van dat filmpje. Bij haar thuis. Ja. Wauw. Ja, je zou denken dat het niet echt is. Dat denken wij ook nog steeds. Ik geloof je. Het is echt waar. Dit is geen AI en dit is niet bedacht. Nee, het was heel, heel bijzonder. Een villa, een ranch. Waar woont zo iemand dan? Best simpel. Ja? Wel een mooi huis, maar gewoon wel echt eenvoudig. Maar het is ook een eenvoudige vrouw. Ja. En een hele, hele warme, lieve vrouw waar ik me gewoon meteen op mijn gemak voelde. Ja, maar bij dat soort mensen denk je toch een soort starstruck? Van, Ja. Nou, dat voelde ik ook wel. Ja. Toen we binnenliepen hadden we dat gevoel echt wel. Maar nou, we stelden ons voor en ze deed zo normaal. Alsof je bij je hele knappe oma, want ze is 78 en ziet er geweldig uit, op visite gaat. Gewoon, zo voelde het. En ga je nog even een meet and greet doen in Oosterpoort? Nou, niet in de Oosterpoort, maar in Amsterdam mogen we backstage. Dus dat is heel bijzonder. Wauw. Ja. Wow. Ja. Ik zou heel jaloers zijn. Ja, ben ik ook. Maar weet je, ik gun het Antoinette heel erg. Kijk, daar gaat het om. En dat meen ik serieus. Nee, absoluut. Het is natuurlijk prachtig dat ze dat mag doen. En zij neemt haar verhaal ook weer mee tijdens onze tour. En dat gevoel, daar besmet ze ons mee. Dus wij zijn alleen maar heel blij en gelukkig voor haar. Ja. Waar zijn jullie te vinden op internet? Als mensen denken, we willen wat meer weten van C'est la vie. C'est la vie. Nou, op Insta en op Facebook kun je ons volgen. En op dit moment moet je nog even naar de site www.hildevos.com. Ja. En daar vind je al onze shows. Binnenkort staan we bijvoorbeeld op Oerol. Kijk. Dat is toch leuk? Dat is fantastisch. Ja, daar moet je eigenlijk wel eventjes heen.
vaker in Friesland. Want ja, dit soort muziek leeft hier natuurlijk. Kijk, hildevos.com. Oors hebben Celavie. Kist haar natuurlijk vanwege haar eigen album wat opziekje. Of vanwege Emmylou Harris. En ja, muziek heerlijk live in Noorderwien. For a poor boy like me. Ooh, Las Vegas ain't no place for a poor boy like me. Every time I hit your Crystal City, you know you're gonna make a wreck out of me. The first time I lose a drink whiskey, the second time I lose a drink gin. The third time I lose a drink anything, 'cause I think I'm gonna win. Oh, Las Vegas ain't no place for a poor boy like me. Ooh, Las Vegas ain't no place for a poor boy like me. Every time I hit your Crystal City, you know you're gonna make a wreck out of me. The Queen of Spades is a friend of mine, and the Queen of Hearts is a bitch. Someday when I clean up my mind, I'll find out which is which. Ooh, Las Vegas ain't no place for a poor boy like me. Ooh, Las Vegas ain't no place for a poor boy like me. Every time I hit your Crystal City, you know I'm gonna make a wreck out of me. I spend all night with a dealer just trying to get out ahead. Spend all day at the Holiday Inn just trying to get out of bed. Ooh, Las Vegas ain't no place for a poor boy like me. Ooh, Las Vegas ain't no place for a poor boy like me. Every time I hit your Crystal City, you know you're gonna make a wreck out of me. Every time I hit your Crystal City, you know you're gonna make a wreck out of me. Every time I hit your Crystal City, you know you're gonna make a wreck out of me. Ja, wat een geweldige stem, hè? Fantastische band, hè? Goeie muzikanten. C'est la vie, Emmylou Harris. Oftewel, ja, een tributeband in de Noorderwien studio. We doen het net zo vaak, maar deze mij er zeker wezen. Met Hilde Vos natuurlijk. En ja, als van dit soort muziek hoort. Ja, helaas, het concert van Emmylou Harris zelf is wel uitverkocht in de Oosterpoort. Maar in ieder geval door zij terecht een obade om die fantastische artiest. Goed, qua geweldige muzikanten hier bij me. Ik moet zeggen, ik kreeg een mailtje binnen en toen dacht ik, dit ben de gewoon uit Engeland bij Amerika, Kate and Moose. Maar het is gewoon Kate and Moose, hè? Ja, gewoon hartstikke Nederland. Ja, dat zei je van Nederland. Uit Tilburg, ja. Tilburg. Maar met beide een bijvoorbeeld internationaal verhaal, of niet? Ja, voor mij vooral, denk ik. Maar ja, ik maak al heel lang muziek, al meer dan 50 jaar. Begonnen toen ik heel jong was. En heel veel in Amerika en Engeland gewerkt. Maar voor die tijd ook heel veel in Friesland. In al die kleine kerkjes hier in de provincie. Deed je dat solo of met de band? Of? Als duo met mijn nu ex. Ja, in de 70, 80er jaren was er een vriend hier in Beetgemermolen. En die zwierf door heel Friesland en organiseerde allerlei concerten. Een beetje meer country, akoestische country-achtig, zeg maar, toen.
Goed, jij bent ook een man van de wereld. Volgens mij heb jij heel lang in Zweden gewoond, of niet? 21 jaar. Wauw. 21 år. Ik geloof je direct. Ja. Waar ergens ligt dat? Ja, dat ligt in Stockholm. Ja. Nee, maar ik heb het. Wat Zweden is groot, hè? Zweden is heel groot. Ja. En als je het uitknipt en je zet de speld in de zuidpunt en je draait hem om, kom je in Rome terecht. Oké. Dus zo lang Wow. is dat. Ja. Zo lang is dat. De liefde, werk? Liefde, en ik heb er ook gewerkt. En ik heb daar geen muziek gemaakt. Oh. Voor die tijd wel. Ja. Maar ik ben wel dienstbaar geweest aan de muziek. Want ik ben technicus eerst geweest en daarna fysiotherapeut op de opera. Want Zweden is wel een echt muziekland. hè? Zo, en die hebben ook eigen volksmuziek. Wij zijn dat een beetje kwijtgeraakt. Maar die Zweden die kennen daar wel wat van. Dat is prachtige muziek. Heel exotisch. En ja, het volksinstrument is de viool daar. Bijna iedereen speelt viool. Ja, mooi, hè? Goed. Nou, jullie vandaag met z'n tweeën. Hoe zijn jullie elkaar tegengekomen? Nou, wij kennen elkaar ook al heel lang, al 50 jaar. Want toen ik muziek begon te maken, begon ook Moos muziek te maken met vrienden in Tilburg. En ik woonde op dat moment in Rijen, in Gilsrijen. Dat was vlak bij elkaar. Dus uit die tijd kennen we elkaar. Maar toen elkaar helemaal uit het oog verloren. En een jaar of 7, 8 geleden ben ik gestopt met als het duo, waar ik toen zo lang mee samen heb gewerkt, ben ik gestopt met muziek maken. Ik dacht ook dat ik echt nooit geen muziek meer zou gaan. Je was er alleen maar klaar mee. Ik was er helemaal klaar mee. Na zoveel kilometers en tournees en vooral in Amerika en Engeland dan. En toen kwam ik Moos weer tegen. En toen ik in de buurt van Tilburg kwam. En toen zei hij van, oh, je moet weer met je muziek gaan maken. Laten we eens een paar nummertjes doen. Ja, en toen kwam van het een het ander. En toen ging ik ineens dingen schrijven. En toen dacht ik, oké, dat kan ik ook. Dus we gaan wat leuk proberen nog wat leuk muziek te maken samen. Ja, ik ben niet zo van de stickertjes, maar het heeft wel wat Amerikanen, het heeft wat bluesy-achtig, van alles wat een beetje. Hè? Ja, ik vind het leuk dat mensen mijn muziek proberen te labelen. Ja, nou, ik probeer het niet heel fanatiek, maar... Nou, ze vragen het ook altijd, hè? Van wat speel je dan? En, Hoe zie je het zelf? Ja? Ja, ik speel Kate muziek. Kijk, Ja, dit ben ik. that's the right spirit. Ja. En de mensen die het mooi vinden. Ik zeg altijd, ik zing liedjes vanuit mijn hart. Ja. En ja, dat is mijn muziek. En of het ergens op lijkt of niet op lijkt, of het lijkt nergens op, dat kan ook, hè. Maar ja, dat is wat ik ben. En je schrijft zelf dus? Ja, ik schrijf ook zelf. Dat deed je dus niet? Nee, ik had heel lang geleden wel 1 of 2 liedjes ooit eens geschreven, toen als tiener, zeg maar. Toen is dat helemaal totaal opgedroogd en was ik er ook helemaal niet mee bezig. En toen ik weer begon, was het eerste wat ik deed, liedjes schrijven. Toen dacht ik, hé, waar komt dit nou vandaan? En nu heb ik een beetje, ik geloof net een stuk of 10 nummers geregistreerd bij de Buma Stemra, waar ik nog steeds lid van was. Dus, nou, was leuk. Dit moet heerlijk zijn, met z'n tweeën lekker op pad spelen. Wat schrijf jij ook mee of niet? Niet zo, ja, Klein beetje. Ik zeg, daar kan een akkoordje bij. Een beetje opmerking hier. En een instrumentaaltje, af en toe. Maar ik ben niet zo woordrijk, kundig. Ik zou wel op zijn Zweeds, maar op zijn Engels kom ik wat tekort. Maar niet kort om vandaag bij ons op te treden. Ja. Kate en Moos, hartstikke live in Noorderwien. Ik ben blij dat ze er binnen. Regelmatig in Friesland te vinden. En zeker de komende tijd, ik voorspel hier met in ieder geval. En no live in Noorderwien. This world is made with sweat and toil, pushing muscle and elbow oil. We can't lie too long in the shade, 'cause every day must be remade. Some days you fall, some days you fly, but in the end we all must die. Our rotting flesh and broken bone will feed the ground that we call home, feed the ground that we call home. And a new sprout grows from a fallen tree. This world will go on after me. Lift your heart and dry your eyes. Another day to live and die, another day to live and die.
ever naked in the wild, seen the beauty of a newborn child, and like the alchemists of old, I've tried to spin my straw to gold. Most times a giver, sometimes a thief, full of hope but prone to grief. Between freedom and despair, I know the truth is lying there. I've seen the truth, it's lying there. Let a new sprout grow from a fallen tree. This world will go on after me. Lift your heart and dry your eyes. Another day to live and die, another day to live and die. So go on now, don't worry about me. You've miles to go and a world to see. My life's been long and full and good. I've run the race the best I could. It's a short time here and long apart, but the same song rings in both our hearts. Take my guitar when I'm gone, write your own rhymes and pass them on. Take a hit and pass it on. From a fallen tree, this song will go on after me. Lift your heart and dry your eyes. It's just another day. Kate en Moos, vaak te vinden hier in Friesland bij optredens. Ze komen dus eigenlijk uit het zuiden van Nederland. En eigenlijk een hele internationale carrière dus met je beiden. Maar ik ben blij dat we ze Joert te gast hier. Het zit er eens weer op, door weer live. We zijn alle werkdagen op de radio tussen 6 en 7 uur. Natuurlijk 24/7 op internet, onder andere YouTube. En wij zijn natuurlijk wijsjanners, Snijdemoors op televisie te zien. Alvast een vooruitblikje op Nijweken. Dan hebben we namelijk een bijzonder optreden van 2 Amerikanen die on tour binnen. Ze komen uit het zuiden van Amerika. En ik moet zeggen, ja, dit is roots muziek. Zodat we het eigenlijk al wel mooi vinden. Ik wil in ieder geval. Ik ga door Aaron Boyd en W.D. Miller live in Noorderwien. Tied to chain, now I'm drowning. Call your name, but no one's home. Wide awake, mind's racing, heart's been closed for so long. Said you come home, I'm here waiting. Said you'd be here until the end. A tarnished ring, a broken heart. That's what was left when we fell apart. Years of pain you had to suffer left a stain upon our home. I place no blame on you for leaving. The cross is mine, bear alone. Said you come home, I'm here waiting. Said you'd be here until the end. A tarnished ring, a broken heart. That's what was left when we fell apart.
troubled mind leads me to anger, sleepless nights leaves me forlorn. There's no return, there's no tomorrow, there's no forgiveness, there's no goodbyes. Said you come home, and I'm here waiting. Said you'd be here until the end. A tarnished ring, a broken heart. That's what was left when we fell apart. That's what was left when we fell apart. That's what was left when we fell apart.